Er wordt veel geld gestoken in een groot verkeersplan voor de N59. Het is nu vaak onveilig. Op een liefst fiets ik hier niet langs, omdat ik wel echt zeker wil weten of mensen me zien of niet, want anders ben je hier zo aangereden. En verder in deze uitzending. Weer arrestatie in reeks schietpartijen. Een eeuwenoud bijzonder wijnglas duikt op. Goedenavond. Niet meer van deze tijd. Zo wordt de grote rotonde in Zierikzee genoemd. Het is er ontzettend druk en vooral fietsers voelen zich er onveilig. Maar dat gaat veranderen. De gemeente investeert samen met het waterschap, de provincie en Rijkswaterstaat 50 miljoen euro in het veiliger maken van 3 knelpunten op de N59. Zomers is het hier op de grote rotonde van Zierikzee, zoals ze het hier noemen op Schouwen-Duiveland, hartstikke druk. Het verkeer hier achter mij komt namelijk van het hele eiland. Van Bruinisse, de Zeelandbrug, midden op het eiland, maar ook Renesse-Burg, Haemstede. Maar ook fietsers en voetgangers komen samen op deze rotonde. Om de verkeersdrukte te ontlasten gaan ze nu fietstunneltjes bouwen. Kosten zo'n 50 miljoen euro. Nou, het is nodig omdat een aantal delen heel erg druk zijn. De veiligheid is in het geding. En ja, dus voor de doorstroming en de veiligheid nu is het nodig dat het aangepakt wordt. Fietsers zijn blij dat er eindelijk nu iets gebeurt. Want de rotonde is al jaren onveilig voor voetgangers en dus ook voor fietsers. Ja, als het zomers vooral druk is, dan is het best wel gevaarlijk, vind ik. Het is alleen wel een beetje heel gevaarlijk. Zeker als het 's avonds is, moet je heel goed oppassen of je er wel langs kan fietsen of niet. Ja. En ik let hier ook altijd extra goed op en liefst fiets ik hier niet langs. Omdat ik wel echt zeker wil weten of mensen me zien of niet, want anders ben je hier zo aangereden. In totaal wordt er zo'n 50 miljoen euro uitgegeven om de veiligheid rondom de weg te verbeteren. Zeker veel geld, dat klopt. Maar de N59 is een weg waar niet heel veel in is geïnvesteerd. We zien dat het eigenlijk oude infrastructuur is die niet meer voldoet aan de huidige tijd. Kun je zien op deze oude foto uit 1963. De rotonde is al meer dan 60 jaar oud en is sinds de oplevering eigenlijk niet meer veranderd. Nu komen er 2 rotondes bij en fietstunneltjes, zodat fietsers en voetgangers de N59 veilig onderdoor kunnen kruisen. Via dit kruispunt kun je Zierikzee, Plan West en andere wijken goed bereiken. Maar omdat de woonwijken uitbreiden, wordt het hier steeds drukker. Daarom moet er hier achter mij een grote rotonde komen. Maar ook deze wijken krijgen straks een extra verbinding met de N59. Namelijk op deze plek komt de rotonde, zodat je makkelijker ook via deze kant Zierikzee in en uit kan. De Fietsersbond is blij dat er zoveel geld wordt uitgetrokken. En ook bewoners zijn blij met deze mega-investering in de wegen. Als het voor de veiligheid is het in ieder geval oké, vind ik. Ja. Dus, ja, ik vind dat een heel goed idee eigenlijk. Alles voor de veiligheid zou ik zeggen. Ja. Want ik zie hier soms wel eens kleine kindjes oversteken en dan ben ik ook wel extra alert van ho, mag dat maar goed gaan. De fietstunnels moeten naast meer veiligheid voor fietsers er ook voor zorgen dat het verkeer beter door zal stromen. Toch ligt er ook nog altijd een wens op tafel voor het aanleggen van een rondweg rond Zierikzee. Maar daar is de wethouder duidelijk over. Ja, ook dat is onderzocht in het verleden. Aan de zuidkant is het niet mogelijk, daar liggen hele grote natuurwaarden natuurlijk. En daarnaast is het zo, als je aan de noordelijke kant dat zou doen, dan zijn de kosten ook gigantisch. Dan moet je wel denken aan een factor 6. Maar ook moet je dan deze N59 alsnog aanpakken. Want anders blijft ofwel het verkeer er doorheen rijden en bovendien blijven de onveilige situaties dan ook. Over 3 jaar gaat de schop de grond in en zullen de eerste aanpassingen zichtbaar worden. Je hoort wel eens van die verhalen en dan hoop je zelf ook zoiets mee te maken. Dat iets heel bijzonders, onverwachts boven water komt. Dit is er zo een. Een eeuwenoud, zeldzaam glas dat jaren en jaren in een dekenkist heeft gelegen. Niemand in de familie wilde de kist hebben, totdat een veilinghuis in Goes hem openmaakte. Het porselein kwam eruit, de sieraden, de horloges. Was prachtig, maar toen kwam het glas eruit. Ja, dat was de kers op de taart. De veilingmeester was gelijk enthousiast omdat het glas uit de VOC-tijd bleek te komen. Het glas is een voorstelling van een VOC-schip. Een pakhuis aan een kade, zeer waarschijnlijk Amsterdam. En dat werd gemaakt in opdracht van mensen die investeerden in een schip wat naar de oost ging. En voor de toast op een behouden vaart werd een glas gegraveerd ter gelegenheid van. En dit is een van die glazen.
En hij staat nu hier, u heeft een kartonnen doos. Is dat niet een beetje te simpel voor zo'n duur glas? Nee. Kijk, zo transporteren wij zelf. Als wij dus items op gaan halen bij de mensen, halen wij de spullen op, we verpakken het goed. En in zo'n verpakking kan er niks mee gebeuren. En voor welk bedrag denkt u gaat het onder de hamer? Maar ze worden verkocht voor 10.000, 20.000 en nog een stuk meer. De veiling van het glas is in maart. Vanmorgen is een verdachte opgepakt voor een van de schietincidenten in Vlissingen vorig jaar. De politie laat weten dat de rechercheurs nog volop onderzoek doen naar de diverse schietpartijen. Dat resulteerde nu in een arrestatie. Het gaat om een 29-jarige man zonder vaste verblijfplaats. Hij wordt verdacht van het schietincident aan de Singel in mei 2024. Toen klonken rond 9:30 s'avonds meerdere knallen. Er werd een auto geraakt. Mogelijk had de schutter het gemunt op de bestuurder. De politie verwacht de komende tijd meer aanhoudingen te kunnen doen. Straks kun je weer naar bruinvissen luisteren bij Studio Bruinvis op het havenhoofd van Zierikzee. Er is een crowdfundactie gestart voor een nieuwe luisterpaal nadat de oude werd vernield dit voorjaar. En dit wordt een verbeterde versie. Via de gele boei worden de geluiden van de bruinvissen in de Oosterschelde opgevangen. Die kun je live meeluisteren en dat kan straks ook vanuit huis. De kerstbomen gaan als zoete broodjes over de toonbank. Bij de verkopers is het op dit moment druk. En die drukte komt steeds eerder. Ja, je moet ervan uitgaan, de helft van de bomen die zijn eigenlijk voor de Sinterklaas al verkocht. En vooral de grotere bomen die worden eigenlijk altijd voor Sinterklaas al verkocht. En daarna komt de andere helft. De mensen die hier in Meliskerken nog een kerstboom willen bemachtigen, moeten snel zijn. De bomen die er nu nog staan, die zijn deze week allemaal nog weg. Ja, ik denk dat de laatste bomen die gaan zaterdag weg. En dan blijven misschien een paar bomen staan, maar de week daarna dan verkoop je ook mondjesmaat nog wel een boom. Maar dan komen ze vooral voor de kerststukken. Kunt u hierna eigenlijk nog wel een kerstboom zien, na zo'n periode? Jawel, want die van mij staat ook al 2 weken in huis, dus ik vind het geweldig. Nee, ik vind het heerlijk, zo'n kerstboom. Hoe eerder, hoe beter. Ja, en heeft u nou ook wel eens gedacht, hoe leuk zou het zijn om door zo'n kerstboomtrechter te gaan? Nou, dat dacht mijn collega Eva ook en dat ziet u straks. Het kwam hard aan bij het Ambachtcentrum in Goes, het gedwongen vertrek uit hun karakteristieke schuur bij de Hollandse Hoeve. Nu hebben ze de draad opgepakt in een tijdelijk onderkomen, maar die oude locatie wordt nog steeds ontzettend gemist. En eerlijk gezegd niet alleen bij ons, maar ook bij de vele bezoekers die bij ons komen en kwamen. Want het was eigenlijk in alle opzichten zo'n perfecte plek. Dat was in de Hollandse Hoeve, vlak bij de kinderboerderij, vlak bij een mooie speeltuin. Dus de loop die was als vanzelf. Vandaar dat oud en jong die kwamen naar deze locatie toe. Scholen kwamen naar deze locatie toe. En dan is dat er ineens niet meer. En dat slaat inderdaad in als een bom. En dat hebben we ook heel veel gehoord van onze bezoekers. Gelukkig hebben ze in samenspraak met de gemeente een nieuwe locatie gevonden in de binnenstad van Goes. We zijn echt geholpen, want anders hadden we geen kant uitgekund. Maar het is wel een tijdelijke oplossing. Wij moeten hier op een gegeven moment weer weg. En eerlijk gezegd is onze ambitie ook om weer terecht te komen in een grotere locatie, waar we precies weer die dingen kunnen doen die we voordien ook deden. Want het pand waar ze nu gehuisvest zijn voldoet niet geheel aan de wensen van het Ambachtcentrum. Het is met name de ruimte, waardoor we ook niet alle ambachten kunnen uitoefenen die we voordien wel deden. De ambachten die echt de ruimte in beslag nemen. En wat ook het verschil is, dat wij organiseren ook workshops, maar dan moeten we echt plannen. Annette Hagen, een van de atelierhouders, is ook blij met deze tijdelijke oplossing. Maar ze merkt wel grote verschillen ten opzichte van de vorige locatie. We hadden daar natuurlijk onze eigen atelier op de Katendijkse dijk. En dan kon je inderdaad wat privacy scheppen, workshops geven en met de crematie als kralen. Ja, dan konden de mensen mogen daar zelf ook bij zijn om ze te maken. Dat gaat niet in een winkel met publiek erbij, dat gaat gewoon niet. Mensen konden emoties tonen, een stukje rouwverwerking geven en dat gaat niet meer. Ze hoopt dan ook dat er op korte termijn door de gemeente een oplossing wordt gevonden. Ik hoop dat, hoe ga ik dat heel subtiel zeggen, dat de gemeente de waarde in gaat zien en ons goed vooruit gaat helpen naar een nieuwe locatie. Want de eenzame mensen, die vind ik persoonlijk heel belangrijk. Educatie, de scholen die binnen kunnen lopen, de kinderworkshopjes
Dat zijn dingen wat waarde heeft. En ik heb het idee dat dat gewoon niet naar waarde ingeschat is. Ook Rooyers vindt dat de gemeente een belangrijke rol speelt en kijkt vooral naar de sociale functie die het centrum heeft. Alsjeblieft, heel veel plezier ervan. En we proberen ook echt vanuit een soort, ja, ik noem het maar even broedplaats, proberen we de ambachten te verenigen met culturele aspecten, met innovatie op het gebied van kunst. En op die manier, samen met die sociale ontmoetingsruimte, denk ik weet zeker dat wij een maatschappelijk hele grote toegevoegde waarde voor de stad Goes hebben. Een kleurige zonsopkomst vanmorgen. Verder was het vandaag bewolkt, zacht, met een graad of 13 en af en toe viel er regen. Ook morgen is het nog zacht, kans op lichte regen. Vanaf woensdag lijkt het droog te gaan worden met af en toe zon. Ja, tot slot, zoals beloofd, Eva in de kerstboomtrechter. Dat is niet handig. En nu? Wacht, ik heb een... Wacht. Ja, nu kom ik. Mijn klauw staat op. Nu wordt het ineens wakker. Yes! En nu? Ja, en nu? Ik krijg het wel benauwd als ik het zie, dus op mijn bucketlist staat hij niet. Goed, dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond gewenst.